En als we dan binnen gaan, als ik denk ik voor mag gaan. Evert Thiele is terug in Venlo met een overzicht van 55 jaar kunstenaarschap. Het is geweldig om dat zo te beleven. En dat had ik bij de schilderijen boven ook hoor. Die had ik 40 jaar niet meer gezien. En het is fantastisch om dan... het zijn net kinderen. Voor de overzichtstentoonstelling De Luiken Open bracht Museum Van Bommel van Dam meer dan 60 schilderijen en een handvol veelluiken bij elkaar. Dat was nog niet zo gemakkelijk, want al het werk van Thiele hangt bij particulieren. Daar gaan heel veel belletjes aan vooraf, uitleggen wat je doet. Ik was best wel bang hoe zouden ze eruit zien. Ja, want ze hebben overal gehangen in kamers en ik weet niet waar. En vervolgens hebben we gelukkig van heel veel particuliere bruikleengevers een toezegging gekregen. En er zijn dingen tussen die het Limburgs Museum dus niet los kreeg en we nu wel hebben gekregen. Het Limburgs Museum had in 2019 een tentoonstelling met werk van Thiele. En dan heb ik het over de horecaondernemers, maar ook over de winkeliers. Die echt aangeven dat er veel meer bezoekers zijn dan in de tijd voor de tentoonstelling. Die expositie brak alle records. Ik heb altijd wel heel veel mensen op tentoonstellingen gehad, maar nog nooit zoveel, nee. 110.000 mensen bezochten hem. En Thiele werd uitgeroepen tot Venloneer van het jaar 2019. Voor alles wat hij voor de stad heeft betekend. Reden voor Venlo en Museum Van Bommel van Dam om nu flink uit te pakken. Met een heel randprogramma in de stad zelf en in Arsen en Stijl. Ja, er zijn gewoon heel veel liefhebbers van het werk van Evert Thiele, ook regionaal. Dus het was voor ons als kunstmuseum niet meer dan normaal dat we deze tentoonstelling gingen maken. Van Bommel van Dam verwacht veel publiek voor De Luiken Open. Bezoekers moeten op voorhand een tijdslot reserveren om de expositie te bezoeken.